De reacties zijn echt geweldig. Want dan zien ze een rennen en dan staat erop van jullie vindt dat ik de beste ben. Nou, dat is natuurlijk hartstikke leuk. Waarom bist u de beste? Nou, dan haast voor het gesprek. En mensen vinden het ook heel mooi. Dat vind ik mooi. Nou, Ja. toch? Ja. Dat het Friesk in de winkel is. Ik ben Jelly Bielsma en we zijn hier in Spar in Gariep. Een toetje, wat zitten we erbij aan? Dan ben we er los een beetje. Zo. Het meeswezen is het belangrijk, vinden we. Wie ben meesgemezen? Je bent sorry. Ja. Let het wel mooi laten. Lekker. Ja, heerlijk. Mooi. Nee. We waren hier in Gariep, we waren hier in Friesland en ik vind dat het heel wichtig is dat de Friese cultuur bestaan blijft. Je eigen taal, dat verbindt. Dat komt oors oor. Naar boeten hebben we een mooi zithoekje en daar hebben we elke keer een wisseldoek. En daar hebben we mooie teksten op staan. En dan juist de toeristen die zien daarvoor, die denken, wat is dit er? Mijn man die zegt dat er een subsidie van weer en die zei, dit is correct voor u. Daar houden mensen van. Alles wat dichtbij je komt, dat vind je mooi toch? Het werkt, ja, zeker weten.